Dutch province of Noord-Brabant hosts many professional football clubs. And also they have a lot of football derbies. In 2 periodes maar liefst 300. This one is the pinnacle of them all. That's it! The Brabant Derby, not versus Willem II. Welcome to Rivalries around the world. I'm your host Woody. You might think the Brabant Derby. Well, that name is actually named after Dutch province in the south, Noord-Brabant. In Brabant we know the rivers, we say it in Dutch. You like to enjoy your life here. Ja, gemoedelijkheid, meestal. Brabant is the most Burgondic province of Holland and it's always fun, it's always party. Ook zeggen ze af en toe wel eens, we zijn er niet altijd heel blij mee dat we halve Belgen zijn. A bit more to Belgium than they do to the other side of the Netherlands, that they call Holland. Not only working and only stress. Here life is relaxed. Hier eten we friet in plaats van patat. Carnival is hot in our province. People are greeting each other, friendly to each other. Ja, op ons gemak en veel leuk maken. Feestjes, ja, bier drinken, ja, gezelligheid. Gezelligheid. Ja, het is gewoon gezellig. Every week, Brabant or Noord-Brabant is home to numerous professional and amateur teams, each of which competes in a derby. However, there is one derby that is known throughout Brabant, the clash between NAC and Willem II. These two clubs are located in the neighboring cities of Breda and Tilburg. Tilburg is actually in the heart of Brabant. It is the 6th largest city in the Netherlands and is the 2nd largest city in Noord-Brabant. Tilburg is gewoon een echte arbeidersstad. Tilburg is natuurlijk ook, maar ik wil zeggen, vrij gemoedelijk denk ik ook. When we went out, when I was a little bit younger, it was always fun, always pleasant. Ja, het is hier gewoon altijd gezellig, mensen zijn aardig. Tilburg is improving the city. Well, it was first not so beautiful, I think. Je hebt natuurlijk mooie plekken in de stad waar je gewoon leuke dingen kan doen. Ja, ook qua taal. Het is een beetje platter. Tilburg is also known for having the largest fair in the Benelux. The city plays a central role in business and trade in Brabant. The entrepreneurial spirit and hard work dates back to the time of the textile industry in the 19th century, which gave the residents of Tilburg the nickname the Kruikenzeikers, translated into the jar pissers. Tilburg is eigenlijk een textielstad. The thing of Tilburg, and that's the clothing industry. Kruikenzeiker komt ervan dat ze in een kruik moesten zeiken. En dan konden ze het wol weer wassen. Tilburg kunnen ze lekker zeiken. Op van alles en nog wat. Zeuren, al veel zeuren, dat kennen ze ook heel goed. When we travel 20 kilometers west, following the highway, we end up in Breda. We find ourselves here in the city of Breda, named after the river Breda or the word A. This city is my life. I'm born here. Breda is very easy to love. When you look at the church, when you come back from a holiday or something, you know, this is my hometown. Zowel de stad als en heel snel ben je ook in de bossen in hier. We've got a military academy. Because of that, we've got a lot of influence from all sides of the country. During the 80-year War for Independence, Breda played a crucial role in Dutch history, forging deep connections with the Dutch royal family as a result. The city's renowned landmark, the Church of Our Lady, overlooks the historic old town and provides ample opportunities to revel in the joys of life. Like to eat, like to party, like to drink, like to enjoy life. De restaurants van gezelligheid, ook het Bourgondische weer. Lekker eten, een beetje drinken met kinderen. Being very direct, coming from the north. At the center, there's so many pubs. And you think, wow, this shit, I'm going to sit, order my beer, and well, let me see what's going on over there. Like to show that we're very proud of being able to enjoy life so much. Maybe that's the best way to put it. This way of wearing is typically a behavior of the personality of a NAC Breda fan.
It was actually here on the first floor where NAC Breda has been founded on September 19, 1912 as a merger between NOAD and Advendo. Together they formed the NOAD-Advendo combination. NOAD-Advendo-combinatie. Nooit opgeven, altijd doorzetten. Aangenaam door vermaak en nuttig door ontspanning. Combinatie Breda. Born in Breda, my father was born in Breda. Fan of NAC Breda, so yeah, you were born with the NAC virus, we call it. First time I was there, I saw the stadium filled, totally packed. Fell in love with it straight away. When I was 9 or 10 years old, my dad and his friends took me to the old stadium at the Matrix. From that moment I'm proud of it. Familie, Zie wat er hier loopt. Iedereen kent elkaar. You're not going for good football to NAC Breda to watch matches. You're not going for great results because we only won 1 cup in 1973 and only 1 championship in 1921. Nee, we komen hier niet voor het goede voetbal. Als we goed voetbal willen zien, dan hadden we ergens anders naartoe moeten gaan. Due to the lack of titles, the club is famous in a different way. For their loyalty and devotion to the club, the fans are very independent, especially when it comes to the survival of the club, both on and off the pitch. We had 3 big owners together, but they only had put money in the club. One day we're gonna sell it to Manchester City. People around Breda said no way that we are sell to City. Brooks with the big City deal, said the big Manchester City with hundreds of billions of dollars, and they always say no, we are little, but we are proud to be ourselves. But we're proud of being a bit odd, a bit different than from other supporters from other clubs. Want to be different from the others. So once we see something already being done at another club, then we tend to think, nou, we'll pass on this one. We moeten het horen. Het hoeft niet goed te zijn. Dat vind ik juist het mooie ook aan de club als NAC. De zelfspot. Dat vind ik een van de belangrijkste dingen die er is. We zijn niet goed, maar we vinden onszelf de beste. We zeggen wel eens, het is een kutcup, maar het is wel onze cup voor je. It's the atmosphere. We're playing shit for more than 10 years now. But everyone's still coming. Every match, 60,000 people. The worse the football, the better the attendance is sometimes. An evening of NAC, average NAC we call it. Great atmosphere, not with drums or something. We go shouting loud behind the team. I call it impulse emotion. If it's good, then it's good on the stands. If it's bad, if the players show bad stuff, then they will notice it. We're not happy. We're showing that we're not happy, but there's always noise. Willem II has been founded on August 12, 1896 as Tilburg. 2 years later, they changed their name into Willem II after the Dutch king William II. But the first time I went to the club was with my grandfather, and we went to Willem II ADO Den Haag. Some things I still know. That's about Ronde Rode. It's about Ulrich van Gobbel. And it's some kind of, I like the club. Die cultuur vind ik wel gaaf. Dus ook met mijn zoon en met opa samen die beleving, dat is wel gaaf. Ja, ik ben altijd met hem meegegaan en zo ben ik ermee in contact gekomen. En ik vond het ook altijd heel leuk, de sfeer. Dus gingen we in de heel vroegere jaren, toen ik een jongetje van 5 was, gingen we op de trainingen kijken naar Willem II. Mijn zus schreeuwde Ajax en ik was verkocht aan Willem II. Maar je bent ook chauvinist. Degene die, ze hebben een standbeeld staan van Jan van Russel bijvoorbeeld. Dat geeft ook voor Russel. Dus het is wel een beetje redelijk leuk om ook nog iets mee te hebben. Zo is het een beetje met de lepel ingegooid, zeg maar. Dat platte, gewoon, het is alles kan, alles mag en de gezelligheid in de club. Maar dit is echt een klein, gezellig club. Het is gewoon een gevoel. Veel belangrijk, een gevoel waar je bij een club hebt. En uiteindelijk ook een heel mooie clubhistorie, want ze hebben mooie dingen laten zien. Willem II gained also a lot of titles. 2 times they win the Dutch Cup and 3 times they won the National Championship. The last championship they won in 1955, that was the first time the Dutch highest league was professionalized. That title was also a fight
NAC Breda. For me, what makes the club so beautiful is they like good football. We more like good games, good play, than the result. De sfeer vind ik hier altijd goed. Sowieso is het uniek dat de Kingside en vak E zijn de twee fanatieke vakken, dat die samen tegen het uitvak aan zitten. Ja, dan is het gewoon echt een sfeer. Het is gewoon een heel korte zijde die met z'n allen achter de club gaat staan. En we merken echt de laatste jaren dat het steeds beter is geworden. En dat ook de spelers er voordeel van hebben door dat we zo fanatiek zijn. Well, can you tell me about the recent history of the successful years of Go Adriaan? Fantastic year of all time, of course, of Willem II. We had a kind of a rule when it was 3-0 in the half time, then we went drinking second time. And that year we went a lot of times drinking in the second half, because next year, the year ahead, we had to play Champions League. 2 different cities and 2 different teams. What happens when those both teams play against each other? The rivalry. The battle between NAC and Willem II is not only in clubs and both sets of fans and they are close to each other. It is also a difference in culture and mentality of the two cities, Breda en Tilburg. Ja, sowieso liggen Tilburg en Breda natuurlijk sowieso redelijk dicht bij elkaar. We merken wel, Breda heeft een flink groot achterstuk qua mensen. Want in principe kun je tot Zeeland, heb je eigenlijk geen club meer. Naar de andere kant al redelijk veel, want dan heb je bij RKC, heb je PSV. Dus dan merk je dat eigenlijk relatief Tilburg een klein gebied heeft. En Tilburg is meer werknemer, meer onderdanig, heb ik altijd het gevoel. De Breda die hebben altijd het idee dat ze iets meer zijn. En vandaar denk ik dat er een beetje een derby ontstaan is ooit. And then Breda and NAC is showing off, being proud, slightly arrogant. That's a big difference, and they have a big mouth. They always say, we are the best, we have the best supporters. Tilburg is eigenlijk toch een beetje op tegen Breda. Eigenlijk helemaal geen hoefdesje. Ja, heel eerlijk gezegd, ik kom bijna nooit in Breda. Heel mijn leven is hier in Tilburg. Tilburg is heel plat en een beetje zeiken en nooit is goed. En het is altijd slecht weer en het is altijd slecht wat we doen. Ja. En in Breda hebben ze toch een beetje air. Dan willen ze echt laten zien dat wat ze zijn. En ze zijn altijd beter dan de rest. And the town, it's more ugly than here. Tilburg is, it's boring. But they don't mind. And they know they have other qualities, like working hard. The background of both clubs is not only in mentality, it is also a difference in football style and football play. What I said, Willem II is about football, NAC is about drinking. The rivalry, the derby is about the difference between the clubs, I think. Breda and the towns. Breda, hardworking people, nice town, and power football. Not too many combinations. Zo'n heel ander spelletje waar meer de kick en rush gebeuren. Tilburg, Willem II plays nice football, combination football. Fans are more quiet, more posh, I think. Willem II wil meer echt voetbal. Ze noemen het ook het Ajax van het zuiden. Hè? En dan zie je ook aan het spel. Hè? Die willen echt voetballen. Je denkt dat NAC meer de clubs voor het hart strijden, vol tackles erin. Dat Willem II heeft toch de clubs die wat meer van het sport, goede voetbal. Dus Not only the difference lie in the colors, where yellow and black represent a fusion of 2 clubs at NAC, and Willem II in the tricolor or tricolore, which refer to the King William II. Furthermore, there is a disparity in the fan experience, with some taking their rivalry to a darker level. Het is gewoon een beetje haat en nijd en dat is altijd gebleven. Het is gewoon, die sfeer is daar helemaal niets. Er zijn geen supporters. Ja. Wij zijn gewoon één team. Hun doen alleen maar achter de doel zingen ze en dat is. Wij hebben het hele stadion, het is gewoon één grote team. Is NAC echt zo'n vrijdagavond bier drinken club. En in Tilburg is het echt meer sfeer, meer beleving voor mijn gevoel. First time Breda was alive and yelling and we say that now. Yeah. And Tilburg was boring and have quiet in the stadium. Last years they are doing well with the atmosphere in their stadium. They have a capo and it was drumming.
Ja, we hebben natuurlijk ook mensen uit die bij voor NAC zijn in de familie zitten. Dus als wij familiefeestjes hebben of iets, dan komen we daar tegen en dan gaat het er altijd over. Yeah, we are yelling in the Tilburg, they were singing and la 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 la. That's not our atmosphere, but it's better than it was used to be. But that's the difference. Here football is alive. Tilburg, that's not so much. Het is sowieso Brabantse clubs onderling. Als die tegen elkaar moeten, dan gaat de strijd er goed op. We had some humoristic actions, trying to pull off pranks. Een leuk grapje, dat moet kunnen met... ik weet nog dat ze poep op de stoep bij NAC hadden gegooid. En dan kregen we Pampers terug met hetzelfde erin. Ja, hier sommige dingen helemaal rood, wit, blauw schilderen. Of helemaal geel, zwart schilderen. Dat zie je al als je naar de viaduct hier in de buurt kijkt. I think the younger people are making now more dark side of this and more violently. Jammer geen uitsupporters, want dan was de sfeer nog groter. Dat vind ik leuk, dat vind ik jammer. Ja. Uitsupporters horen er altijd bij. Als je dan geen uitsupporters hebt, dan heb je niet echt de derby, vind ik, om de echte beleving mee te maken. We all have problems here, and it's not always watertight. The safety measures here, but it's at another level of problems in Tilburg. It's unsafe. Je merkt met vuurwerk gooien, gewoon echt geweld. Ja, en dat is natuurlijk niet goed te praten. Er gebeuren altijd wat dingen op het veld of rondom het veld die niet leuk zijn. En dat is meestal een klein groepje die verpest voor de rest. Ja, all these little incidents. Gooien met allerlei materialen. Dan hebben we hier het voetbalincidenten gehad in de stadion. Also with golf balls. Also thanks Willem II. Throwing him to the goalkeeper. Daar is de vuurwerk gegooid. Dus. Maar dat ze maar gewoon een glazen wand ertussen moeten zetten. Ze mogen gerust komen, maar dan gewoon echt afschermen. Dat ze ook niet bij elkaar iets in het vak kunnen gooien. Ja, het varieert van lichte krappen tot zware rivaliteit, maar echt gewonden vallen zelfs. Maar al die onzin eromheen hoor voor mij. The clashes between NAC and Willem II has been dated already a century ago. The first games has been played in the 1920s. So far, 87 games between the two teams has been played. 33 games have been won by NAC Breda. 33 games has been won by Willem II. 21 games ended up in a draw. Net als vorige keer, 3-0 win. I hope we can be steady, and we are steady last matches. So 0-2. 3-1 victory. For us, we must win this game because otherwise I'm a week or long of sick of this. Not what you expected. So I think it's gonna be 1-all. De weddenschap is als Willem II 6 punten haalt van NAC, dan krijg ik een grap bier. Ik hoop dat het een spannende wedstrijd wordt, maar ik hoop wel dat Willem II met 2-1 wint. Heeft NAC 6 punten en ze zijn al halverwege, ze hebben er al 3. Dan moet ik een jeugdshirtje geven voor mijn neefje. Het voetbal gaat niet best zijn, maar uiteindelijk heeft Willem II meer kwaliteit dan NAC. En dan wordt het gewoon een 0-3 overwinning in het Radverlegstadion. The derbies are never the most beautiful games. Very ugly games. But I hope to be a nasty 1-0 victory for Breda. Ja, Tilburg win. Ja. Wat denk jij? Het is een van de 2 wedstrijden dit seizoen die gewonnen moet worden. Nou, de uitwedstrijd is al gewonnen. Hopelijk kunnen ze de thuiswedstrijd ook omzetten naar 3 punten. En dan heb je toch een seizoen wat al redelijk geslaagd is.
Let's recap the game. The day started really great with all the fans here in Breda. I walked to the stadium with all the fireworks, the smoke. It was a tremendous, a great walk to the stadium. Game started really well with a lot of banners, with a lot of flags, smoke.
fireworks, very much atmosphere, so much chants, so much song, so much noise. The game has also been delayed because of the fireworks, the smoke and everything. The game itself was pretty boring in the first half. Both teams are pretty equal, but in the second half something strange happened. Someone threw some fireworks on the pitch, and since the latest tightened rules in Dutch football, the Dutch FA said that the game has been temporarily abandoned. NAC was playing again and Willem II scored the 0-1. The players were cheering actually in the corner of the field and on the pitch, and a lot of people were throwing beers to the players. The game was permanently abandoned. I never experienced that before during Derby days. The game has been abandoned. It was a really great day, but ended in a deception. We zijn gewoon genaaid door de KNVB. Het is natuurlijk niet slim, en dat is zacht uitgedrukt, op het moment dat je zo onder een vergrootglas ligt, dat je alsnog iets op het veld gooit. Alles aan banden van leeg. Terwijl je ziet dat het... Ja, maar dat is een reflex, vind ik, in de hele politiek. Maar het wordt er alleen maar... Het is altijd dezelfde reflex. Juist door de restricties. Buiten het stadion weer volle bak vuurwerk wat afgestoken wordt voor aanvang van deze wedstrijd. Bazouzi komt er maar in! Ja! Zit erin! Bazouzi komt er maar in! Alsnog! Oh!